rolling with the waves. Let them crash down on me. And you showed me the way. Nou, ik wil jullie even wat laten zien. Jullie weten dat ik met dat vetplantje bezig ben te stekken. De verlichting is eraf. Er hangen nu nog allemaal vuilniszakkenbindertjes aan die ook de snoer het vast hield. Hier en daar. Een hele, hele goede middag, lieve vrienden. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Want ja, daar zijn jullie gewoon weer aan beland, hè. Ja, het is vandaag alweer reeds zondag de 13e. En we leven ook alweer om 15 uur 56. Bijna 4 uur. Ik ga zo met meisjes weer even lopen. Die zijn er nog niet uit geweest. Nee, mijn fout. Mijn probleem. Want... Nou ja, ik ben gisteren ook niet wezen filmen. Ik heb gisteren niks. Ik heb die camera niet gepakt. Ik heb mijn mobiel niet gepakt. Noppenjendo. Wel de meisjes steeds gedaan hoor. En ja, ik ga er nou weer mee. Ik was niet in orde. Nog niet helemaal. Maar het is wel weer een beetje beter dan gisteren. Maar ik weet het niet. Gisteren zat ik tegen de migraine aan en dan... Vanuit hier, daaronder. En dan trek ik het zo naar voren. Nou, je wilt niet weten, dan kan je mij opdwijlen, hè. Ik heb daar nog een klein beetje pijn. Ik zit af en toe mijn nek even te knakken, maar de ene keer doet hij het wel, de andere keer niet. En moe, heel erg moe. Ik ga zo meteen ook mijn medicijnen weer innemen. Ik heb net een broodje op, ik denk ik parkeer jullie even erbij. En dan ga ik mijn medicijnen weer innemen. Tenminste, medicijnen. Nee, ik noem dat geen medicijnen. Het is van de DEA. Ja, ik maak reclame. Maar ik word niet gesponsord. Nee, dat mag ook nog eens een keer gebeuren. Dan zeg ik gewoon, zeg lieve schat, ik maak reclame voor je. Krijg ik eens een keer een potje gratis, bij wijze van spreken. Ja, dan kan ik ze erbij vermelden dat ik, hè, dat ik een samenwerking met ze heb. Maar nee, ik word nog niet gesponsord, helaas. Nee. En dan ook de vitaminepreparaten hebben ze ook. Ja, en dan voor mijn maag dokter Vogel. Nou ja, iedereen heeft dokter Vogel, althans de winkels. Zoals Kruidvat, DA, noem maar op van die drogisterijtjes, weet je wel. Welke heen je nog meer? Ik weet het zo uit mijn hoofd niet. Maar ik, ja... Bij het Kruidvat kom ik liever niet binnen, want ja, daar kan ik niet binnenkomen, laat ik het zo maar zeggen. Mag wel binnenkomen, maar dan lopend. En ik laat mijn booster nergens buiten staan. Nee, want mijn sleuteltje van hetzelfde merk booster die ik nu heb, die past ook weer op iemand anders zijn of haar booster die ook hetzelfde merk heeft. Dat hebben we met de solo ook meegemaakt. Ja, was een solo gestolen van iemand. Ja, iemand anders had hem aangeduwd voor die van hemzelf, omdat het dezelfde waren. En ze waren niet opgetuigd met bloemetjes of weet ik veel wat. Dus ja, ze stonden naast elkaar. Ja, welke is het? Allebei hetzelfde. Ja, nou, dan heet dat. Dus ik raad altijd de mensen ook aan, als jij of jullie... Of wie dan ook, of het dan kind is of een volwassene, want ook kinderen kunnen een boosterhouder worden omdat ze invalide of minder valide worden. Ja, dat weet je niet. Maar maak er wat leuks van. Jij huurt hem en wat jij huurt mag je wat leuks van maken. Ja, dat is net zo min met je huis. Je huis maak je er ook wat leuks van. Je maakt het van jezelf. Mag je met een booster ook doen hoor. Ja. Wees gerust, doe er een bloemetje op als je een vrouw bent. En ben je een man, oh ja. En je hou je voor knutselen, dan hang iets eraan wat met knutselen te maken heeft. Laat zien dat die van jou is. Ja, helemaal top. Maak er wat gezelligs van, iets leuks. Ja, of als je een bijnaam hebt, nou dan zet je die bijnaam erop. Ja,
Mijn man die noemde mij altijd Amazing Woman, omdat ik uit mijn hart vandaan werk. Prima. Ja, wat jij wilt. Maar wat doet hij achter mijn rug om? Gaat hij naar een garagebedrijf toe? Die is er niet meer. Dat was hier in de stad. Het is nou een kringloopwinkel geworden. Maar dan gaat hij naartoe, naar die garage. En bestelt hij zo'n bord wat die vrachtwagenchauffeurs ook al hebben, achter een vooruit. Met Amazing Woman erop. Nou ja, die heb ik nou altijd een eeuwig op, mijn scootmobiel. Ja, want die brengt mij toch ook weer waar ik wezen moet. Ik dacht, ja, deze gaat niet zo ver dan mijn solo ging, maar ze brengt me wel waar ik wezen wil. En anders neem ik wel een taxi terug, weet je wel. Als ik stil kom te staan, ja, taxi, waar een scootmobiel met scherm in kan. Dus een bus krijg je. Ja, helemaal goed. Komt helemaal goed. Ja, maar in ieder geval, lieve vrienden, geniet gewoon en doe je ding en ja, geniet een beetje mee, zou ik zo zeggen. Ja, we zijn weer thuis. Ja, maar ik wil jullie even laten zien. Jullie weten dat ik met dat vetplantje bezig ben te stekken. Jullie hadden die roze sliertjes al gezien. Maar als jullie heel goed kijken, even zelf zoeken naar mijn vinger, ja. Dan zien jullie daar een dingetje erop. Ja, en daar hebben we er twee op. Ja, en daar komen ook al roze sliertjes aan. Ja, dan gaan we even naar de andere kant. Oh man. Even die weghalen. Even daar. Nou, dat is de boventop, dus die doet het wel. Maar daar komen ook roze sliertjes aan. Die andere twee nog niet. Maar die wel. Dus het wil wel. Ja, je moet denk ik heel veel geduld hebben. En wat dat voor knopjes zijn, ik weet het niet wat dat worden gaat. Dus we merken het wel. Misschien zijn het bloemen? Ik weet het niet. Echt niet. Nee, en ik heb zo'n plant al eerder wel eens gehad en die heb ik nooit in bloei gehad. En ik weet dat ze kunnen bloeien. Maar ja, die is tijdens verhuizing en et cetera natuurlijk kapot gegaan. Want niks blijft leven, hè? Nee, dat weten we. Dus, maar oké, ik hoor er ook eentje die wil naar binnen. Dus, en dan tevens ook gelijk naar buiten. Ja. Maar dan wil ze eerst ook snoepjes. Ik zeg als ver, maar het is een ei. Hé? Ja, Kandalfie. Vrouwtje komt zo. Ja. Ik kom eraan. He, ja. Ik kom eraan. Even geduld. Geduld is een schone zaak, zeg ik altijd. Ja, toch? Ja. Hé? Zo, daar zijn we weer. Even mijn stok opruimen. Ik zet jullie even neer. En even koffie. Ja, kind. Ik kom eraan. Ik kan niet alles tegelijk. Dat gaat het hem niet worden. Ja? Ja? Deze, hè? Ja, dit zakje, hè? Nou, moet hij wel willen. 1, 2... Lekker kind. Oeh, zo yummy, yummy, yummy. Allemaal lekkere snoepjes. Ja nou. Heerlijk, hè? Dat ze zo kunnen genieten. Ja, echt wel. Daar kunnen ze zo van genieten. Maar ja. Even de rest in naar beneden strooien. Tenminste laten zakken. En dan moet je hem maar weer dicht zien te krijgen.
Er zit zo'n plastic dingetje in en dat moet in elkaar kunnen, maar soms wil het heel moeilijk. Ja, hij is nog steeds open. Daar moet hij dicht. Zo ja. Jij krijgt een koekie. Ga maar naar de kamer. Hier. Oh nee, is geen. Ja, was er wel eens. Oké. Nou, de dames nog een koekje. Kom maar. Ja, jullie nog een koekje. Ga maar op de bank. Goed zo. Hé? Ja. En dan is de bus ook weer leeg. Ook dat. Ja. Zo. Nou, iedere anderhalf koekje. Dan is het gelijk leeg. Ja, echt waar. Hé, eerst Rijka. Hé, eerst Rijka. Ja, die eet het gelijk meteen op. Die heeft geen geduld, hè? Nee. Dat is één. Nou, jij hebt wel geduld, hè? Ja, die heeft wel geduld. Hé? Doe dan. Goed zo, grote meid. Nou. Alsjeblieft. Nou, nog een stukje, klein stukje voor jou nog, want jij had het smalste stukje, dus ja. En dan is de bus leeg. En wat doen we ermee? Vanavond weer nieuwe erin vullen. Ja. Hé? Er zit nog een zakje in, maar er zit weer spullen in om het goed te houden. Nou ja, wie doet je wat? Ik hoor nou weer een kandel. Ja, nou wil die eruit, geloof ik. Ja. Ja, wou je er weer uit? Oh ja, nou dat mag hoor, schat. Ja hoor, jij mag naar buiten. Waar de vogeltjes fluiten. Ja, kom maar. Doe maar. Oeh, kom dan. Ja, kom dan. Ja, kom dan. Wil je niet in de weer lopen? Kom. Goed zo. Ja? Ja? Ga maar naar buiten. Kom dan, naar buiten. Doe maar. Doei. Meneer de Twijfelaar, hé? Jo. Goed zo, doei! Zo, het raam weer dicht. Anders krijgen we tocht, want de tuin doet dat ook open. En ik ga koffie maken. En ik ga die spiegel daar weghalen die achter mijn kastje staat. En dan ga ik die verlichting eraf halen. En die schroefjes eruit halen. En ja, dan kan die schoongemaakt worden. En dan kan er wat anders erachter gedaan worden. Ja. En dat gaan we ook wel allemaal proberen. Dus ja, ik laat het jullie straks wel allemaal zien. Maar nu eventjes aan mezelf denken. Even een bakje koffie. Ja,
Tot later. Nou, de verlichting is eraf. Er hangen nu nog allemaal vuilniszakkenbindertjes aan die ook de snoer vasthield hier en daar. En nou is het die schroeven losmaken behalve van het touwtje. Dus die gaat niet los en die daar ook niet. Maar de hoeken en die allemaal wel. Waar al die dingetjes aan zitten, zowat, ja, die gaan er allemaal af. En dan kan ik hem schoonmaken, zowel de achterkant, zowel de voorkant. En dan heb ik daar een heel leuk doosje liggen. En dan kan die erop. Maar daar heb ik er twee van. En ik doe ook om die lijst. Ja. Ja. Dan hebben we goedkope verlichting en allerlei kleurtjes. Maar ja, jullie kennen mij. Ik moet niet die kleurtjes. Nee. Gewoon een zacht kleurtje. En niet roze of paars of lila of groen. Ik kan het met die lamp doen en dat doe ik ook niet als ik al die aan heb. Want dat is gewoon de grote lamp. Ja. Moet je niet willen. Nee. Dus daar gaan we straks ook even mee verder. Ik pak de schroeven er aan. Ik kan gelijk wel even pakken. Dan heb ik die zo vast maar. Mijn koffie is heet nog. Ik zou net mijn koffie gaan drinken. Maar die is nog heet. Zo verdraai ik je. Zo. En dan gaan we dat los zien te krijgen. Ja. En dan is die weer mooi. Ja, dat gaan we doen. Dat gaan we zo meteen doen. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet. En ik ga jullie even aan de lader doen, want anders dan heb ik straks niks te filmen. Ja, dus ik zou zeggen, tot later. Nou, zoals jullie zien, ligt de spiegel daar. De onderkant heb ik helemaal schoon. Schroefjes er allemaal uit. Ik leg daar nog. Bindertjes leggen daar nog. Ook de bovenkant hek nou net schoon. Ja. Echt wel. Mooi hè. Wauw. Ja, echt heel mooi schoon. Nou, dan laat ik. Ik heb het door de spiegel met die tape ook even afgedroogd die er hangt te hangen. En ja, nou is het even ook door de natuur nog verder laten drogen. En dan draai ik hem weer om en dan ga ik toch met die doos proberen. Maar ik zie ook tot mijn schrik, hoe laat is het exact? 17:52. Ja, en ik moet ook nog een vlog in elkaar zetten. Ja, ook dat. Dus ja, ik laat de spiegel wat mooi even op die deken leggen. En zo. En even dus de stoel bijdraaien. Ja. Dat moet maar wel even. 1, 2. Zo. En nou ja, dan laat ik hem maar even leggen. Ik ga een bakje koffie maken. En als ik dat heb gemaakt, ruim ik dat pas op. Ja, koffie gaat bij mij even voor. En ja, het is een verbleekte foto, maar die foto gaat er wel weer terug. Ja, hij behoort in de spiegel thuis. Dat was ooit mijn pleegbroer, zeg maar. Verbleekt. Omdat hij altijd in de spiegel zit. En hij is in de hemel. Dus ja, dat dus. Hé, Elwing. Ja, die ligt er ook lekker bij. En ik ben ook met de aardbeien nog bezig geweest. Ja, ook dat nog, lieve vrienden. Eén bak, ja, die was toch, die deed het toch niet meer. Ik hoor wat, ik hoor van alles. Even koekeloeren. Ik ben nieuwsgierig. Nieuwsgierig aangelegen. Oh, daar. Ja, wat gaan wij doen, jonge dame? Hé, hey, wat gaan wij doen? We gaan weer terug naar de aardbeien toe. Deze bak. Die deed dus niks meer in. Nee. Daar zie ik nog wel wat onkruid. Maar ja, dat is heel klein. Daar kan ik nou niet bij. Maar die heb stekjes. Ja, dus ik heb er eentje die al vast zat in de aarde daar. Ik moet ook laten zien. Die zat er al in vast. Dus die had al worteltjes geschoten. Die zat hier vast. En die heb ik daar voorzichtig eruit getrokken.
daarin gezet. Maar hij had nog zelf twee andere uitlopers. En die heb ik ook in vastgezet. Die zal ik wel niet doen. Want dat heb ik gewoon een steeltje. Maar die was wel een uitloper. Dus die heb ik daarin gedaan. Dus ja, dat dus. Kijken of die hier ook weer in aanslaat. Kijk, hij gaat nou even hangen. Maar ik zal hem straks even water geven. Nou, dus dan komt dat ook wel weer goed. En hier al het stuk van de bloemetjes. Ja, daar ook. Maar kijk, er is er al één rijp, maar ik laat hem nog even een dagje hangen. Dus ja, ik ben er helemaal blij mee. Ik heb in de koelkast ook al een aardbeidje liggen. Ja, kijk. En ik had ook al visite van een groene, een krekel. Want dat is, die heeft de kleuren van het blad. Zie je dat? Groen. Een beetje rood. Gek hè, Scoppie wordt een beetje groen. Nou, in ieder geval, ik ben er blij mee. Zo zeggen, lieve vrienden, tot straks maar weer. Hallo, lieve vrienden, daar zijn we weer eventjes. Ja, eventjes om jullie weer terug te gaan wensen. Want ik ga zo meteen lopen met de meisjes. En daarna gaan we naar bedje toe. Want ja, het is morgen weer maandag en dan komt jullie weer. Dus het is gewoon weer een werkdag. Ik wil ook nog met die spiegel verder. Om daar die verlichting langs te doen. Dus ja, dan nemen we jullie morgen gewoon weer een mee. Maar eerst zien om gezond uit bed zien te komen. En daarvoor gaan we wel eerst lekker ook zien te dromen. Ja. En ik wens iedereen dus een welterusten. Slaap lekker. En jullie ook mooie dromen uiteraard. En ook natuurlijk gezond uit jullie bed zien te komen. Want dat moeten jullie net zo goed doen net als ik. Ja, laten we het hopen. En de voorbidden. En jullie weten het allemaal. God die houdt van ons allemaal. En die houdt ook over ons allemaal de wacht. Daarom zeg ik graag tot aan de andere kant van de nacht.